VVSB en de Treffers zijn twee ploegen die de laatste tijd moeizaam winnen. Voor VVSB maakt dat niet zoveel uit. Die ploeg is veilig, heeft geen kampioensaspiraties. Maar de Treffers, dat moet winnen. En dan moet je scoren. En dat doet Verstegen hier niet. Wat een kans voor de ploeg uit Groesbeek op bezoek in Noordwijkerhout. En de Treffers moet winnen, want heeft de punten hard nodig in de strijd tegen degradatie. Dit is opnieuw Verstegen. Krijgt de bal voor de redding. Op de inzet van Metsdorf is van doelman Valk. Uitstekende redding van die doelman van VVSB. Waarvan je toch van zou zeggen, je kunt vrijuit voetballen, je kunt fris en fruitig voetballen. Daar kan je niets meer overkomen, je hebt geen titelaspiraties. Maar niets van dat al van VVSB. Misidjan met Fekunda. En die maakt daar Hens, dat heeft scheidsrechter De Winter ook gezien. En dan is er dus een strafschop voor de Treffers. Misidjan gaat hier goed door. Er zijn scheidsrechters die fluiten hier al. De Winter doet dat niet en dan is dit Hens. En een terechte strafschop. Boy van de Beek achter de bal namens de Treffers. En die schiet de Groesbekers op 1-0 in Noordwijkerhout. Voor de winterstop nog de vijand van de Treffers als speler van Achilles. En nu wordt hij gevierd als doelpuntenmaker. Het is als een vierde voor rood-zwart. Verstegen. En die kwam ook van Achilles. En ook hij belangrijk voor de Treffers. Dat dus al 5 wedstrijden op rij niet won. En nu in Noordwijkerhout op 2-0 komt. Verstegen maakt zijn 10e van het seizoen. 3 daarvan voor de Treffers. En de opluchting spat van de bank af. En de Treffers gaat door. Dit is opnieuw Verstegen met Veilbrief. Verstegen met Veilbrief. Dit is een rare kluts. Bal bij Metsdorf. En dan is het toch nog 0-3. VVSB bakt er helemaal niets van. En de Treffers pakt volkomen verdiend. En oh zo belangrijk. Een driepunter in Noordwijkerhout. En die kan van heel groot belang zijn in de strijd tegen degradatie. En dat beseft ook Anton Jansen. 3-0 winst voor de Treffers.